à Salaki, Bissonio, surtout à la corne, il faut tout ça, tout soumana. Deze had moeten weten dat we een eenheid gaan zijn om elkaar. Yes, a comme Colongola lobby a Mosapio, Het is al zo dat gezien wij een één lichaam zijn, zegt dat de vinger misschien niet nuttig is of de arm niet nuttig is. We zijn allemaal maar mag het een en het andere deel van het lichaam niet weglaten. We zijn allemaal nuttig. Hij heeft de 5 ministeries opgebouwd. Zodat wij hem kunnen dienen. De Heer had kunnen ervoor zorgen dat ze allemaal apostelen konden zijn. De Heer heeft gedaan voor de zoon. Dat is gelijk in een hand, alle vingers hebben een rug. Als we bijvoorbeeld in één hand 4 vingers weg zijn. Dus je kunt, als je van je 4 vingers weg zijn, dan kun je niet schrijven met een bal. Hoe gaan we dat noemen? Dus we begrijpen we allemaal nuttig zijn. Dat is in het verhaal dat de 5 vingers nuttig zijn voor de hand. Ephésiens 5, Balobini. 5, 1, 2. Ephésiens 5. 1, 2. Ephésiens 5, 1, 2, Balobini. Volg Gods voorbeeld in alles, zoals een geliefd kind zijn vader nadoet. Wees vol liefde, net als Christus, die zoveel van u hield, dat hij zich voor u opofferde om uw zonden weg te nemen. God nam dit offer van Christus aan, het was als een heerlijke vuur voor hem. Balobi devenait donc les imitateurs de Dieu, comme les enfants bien-aimés. Awa sikoyo tomoni ke ndeko oyo atikale kozala jamais imitateur ya Nzambe. We begrijpen dat de Farizeeën osoki penza azalaki imitateur ya Nzambe. Was hij dat wel? Akokaki kokritike ndeko na ye te. Dan kon hij zijn medemens, dan kon hij geen kritiek geven over de medemens. Lobi nazota la télévision. Gisteren keek ik naar tv. Ik zag een rijke vrouw. Een zwarte. Een Afro-Amerikaanse rijke vrouw. Ze had veel rijkdom. Als ze binnenkwam in een dus het mogen het blanke of andere etnische groepen zijn, dan hadden ze vrees voor haar. Je laat moeten zien hoe ze haar arbeiders behandelden. Er zijn sommigen die mensen zagen haar auto. Mensen zagen haar auto en wilden daar van trekken. Toen ze dat zag, was ze heel boos en ze zei: hoe kunnen jullie zo'n auto aanschaffen? Hoe vuil dat jullie zijn? Jullie zagen hoe ze veel vol hoogmoed zat. Toen ze moest belastingen betalen, had zij heel veel lijden.
Ze was stilgesteld, gechoqueerd. De mensen aan wie dat ze heel slecht behandeld kwamen eruit toe en maakten eruit. Leven dat leven in deze aarde is heel ingewikkeld. Laten we niet denken dat we beter zijn dan de anderen. Als het vandaag voor u is, glorifie Nzambe. Amen. Merci mon Dieu. Geef alle glorie aan God. Parce que ngai pe talekaki nazalaki mpe na mapasi. Omdat het kan zijn. Lelo eyepa na ngai lipamboli eyepa na ngai fo nasepela. Stel dat ik vandaag gezegend ben. Nasepela elongona na Nzambe. Als je gezegend bent, moet je. Nzambe nde alingi boye. Nzambe alingi boye. Ntango oza opambolami rendre gloire epai ya Nzambe sepela na Nzambe. Als je gezegend bent, geef alle glorie aan God. Mais exactement ce qu'on parce que yo au moment na ba mususu biloko. Het is niet omdat je gezegend bent dat je anderen slecht moet behandelen. Omdat deze geluk je weggenomen kan worden. Dat is net hetzelfde verhaal van de farizeeën en de belastingverzamelaar. Het geluk was bij de farizeeën en ineens was dat naar de belastingverzamelaar toe. Conclusion totale in la Philippien, dus onze besluit. Filippenzen. Filippenzen hoofdstuk 1. 19 à 21. Vers 19 à 21. En mijn blijdschap zal niet minder worden, want ik weet. En mijn blijdschap, je dois français. En mijn blijdschap zal niet minder worden, want ik weet dat als u voor mij bidt en de geest van Jezus Christus mij helpt en dit alles mijn redding alleen maar ten goede zal komen. Ik heb de vurige verwachting en vaste hoop dat ik niets zal doen waarvoor ik mij zal moeten schamen, maar dat ik, net als altijd, openlijk voor Christus zal uitkomen. Zijn grootheid zal ook in mij zichtbaar worden, of ik nu in leven blijf of sterf. Voor mij is het leven Christus zelf en het sterven pure winst. Amen. Maman Chantal, on va Je lis au nom du Christ. Amen. Car je sais que cela tournera à mon salut. Grâce à vos prières, à l'assistance de l'Esprit de Jésus-Christ. Selon ma ferme attente et mon espérance, je ne honte de rien. Mais maintenant, comme toujours, Christ sera glorifié dans mon corps avec une pleine assurance, soit par ma vie, soit par ma mort, car Christ est ma vie et mourir, mais un gain. Alléluia. Alléluia. Awa ndoma kolo azolo ke makambo nyoso to retourner na avantage anani na avantage na nga et retourner na avantage na nga parce que na kozala na susu na sonité. Dus apostel pourquoi kozala suna sonité? Apostel Paulus zegt dat alles in zijn voordeel zal komen omdat hij niet meer zal in schaamte liggen. Pourquoi? Parce que waarom? Omdat abanai ko critiquer na yeba er gaf geen kritiek. Ye musala na ye na place ya ko critiquer ba mususu ami pese na Yesu. Hij gaf geen kritiek voor anderen, maar hij wijdde zich toe aan Jezus. Alobi na kota na makambo na Yesu. Dat hij zei, laat ik me maar toewijden. Na dongo la kombo ya Yesu Masia. Dat ik de Heer bid. Yango ne eza très nécessaire que na ba ko critiquer ba. Dat is meest nuttiger dan over andere kritiek geven. C'est grâce à la c'est un 20. Philippe. Philippe toujours. Philippiens 1:20. Je dis au nom de Jésus. Selon ma ferme attente et mon espérance,
que je n'aurai honte de rien, mais que maintenant, comme toujours, Christ sera glorifié dans mon corps. C'est là avec pleine assurance. C'est bon. Merci pour la comprendre. Awa Thomas Paul alobi nini que Yesu akozala nini akozala glorifié na nini na bombo na ngai. C'est là où maintenant oyo posa na biso ezali. Posa na biso ezali que Seigneur Jésus asali azala glorifié na bombo na yo. Dus de bedoeling, onze verlangen is dat de grootheid van God in ons zichtbaar wordt. Mais bien, ce Seigneur Jésus akozala ka jamais glorifié na bombo na yo. Awa tosangani de osala biso rien. Als de grootheid van God nu niet zichtbaar wordt, dan doen wij hier niets. Apôtre Paul avait dit tolo azana assurance. Amen. De apostel Paulus Il faut que ça enseigne assurance na ndenge yo zotembola. je moet ook zelfs Ndenge contact eza yo na nzambe. Mais bien aimé ko critiquer. verhouding met de Heer. Eh, wana mwasa lumba. Aza mwasa lumba. Disolo na mama mlega na okala yo beta na disolo. Dus Mais yo zo bosa na ke ye relation na ena nzambe eza ndenge ni. Dus Yo fina kaka. jij die roddelt over een persoon die een slechte reputatie had, terwijl dat ze dat goed gemaakt heeft met de Heer. Je kent haar relatie niet met de Heer. En de bedoeling... dus je kent de verhouding dat ze heeft met haar Heer. Olelo tolobelaka mandala. Omdat je vandaag Marie de mandala. omdat je nu over Maria Magdalena wil spreken. Homme riche, est-ce que tolobelaka? Les jeunes riches, tolobelaka. Je bent ook over de rijke man. Aux jeunes riches à monaki, mon à se vanter. De jonge man, de jonge man, Les jeunes riches à se vanter. richtte zich tot zijn rijke. Aïe, si c'est les Jésus m'a capot de surtout de Hij zei tegen Jezus alles, al de geboden van je God volg ik na. Ni les sous-saisons à Wat ontbreek ik nog? c'est les Jésus à tailler le En Jezus keek hem aan en zei, et puis après ça, il était pas si c'est yo beaucoup cela. On peut savoir. die rijke man bloot. Pas tout le monde, mais c'est les Jésus, c'est bien qu'il n'aille à comment il peut ma capot tout y a dit. Et ça vrai. Jezus zag dat alles wat hij zei waar was. Mais c'est les Jésus, ils sont aux amis donc. En Jezus zei tegen hem, je ontbreekt iets. Quel était le nom de ça? Geef al je rijkdom aan armen Ya kana. en volg mij. Dat kon hij niet doen. En de rijke man gaf weg, is hij bezeten door een duivel of zo. Waarom zou je dat doen? Om hem gewoon te volgen, waarom zou je dat doen? Ineens toen Christus hem dat zei, zat hij vol terugheid. En niemand hoorde meer. Tot vandaag hebben we het altijd over het verhaal van de... We horen altijd het verhaal over het vrouwelijke seks. Je vous dis la vérité, l'élo, tu comprends pas Kabila na baya. Mais à moment ba te bele na komo ba millions de millions de. Het voorbeeld dat we kunnen geven, we kunnen bijvoorbeeld... Mais wana na lo bisa de biso de pima to ke komba ba. Non. C'est la relation ya Kabila na Nzambe. Dat heeft niks te maken. Mobutu peso ka zala ki madame bonga na ki to ke okuta Mobutu na parade après ba lo ba petit ko ba na sekanga. Na parade. C'est ça. Ce qui est relation d'ailleurs, ça a été bien en Nzambe. Le matin, il faut critiquer tout le monde. C'est comme ça. Mais maintenant, les gens vont bailler les Seigneurs déjà dit. Moi, ça ne va pas. Tout le monde est solo. Moïse a l'oreille qui nous a envoyé à Mabanga. Voilà la raison. Nous avons envoyé les appels à Mabanga. Mais n'a pas de mieux. N'a pas de asala makano mote. Atala. Mais yo, nous venons à toi.
Dus het gaat om vrouwen. De vrouw die vreemd ging met een andere man, ze moest gestenigd worden en ineens zei degene die nog nooit iets fout heeft gedaan, moet de steen gooien aan haar. En is iedereen stil. Ineens degene die haar wilde steen hebben dan maar losgelaten omdat ze niet zelf van. Deze wereld is raar. Wanneer de wereld je verschuldigt van iets kwaad. Volgens de Torah, volgens de wet en volgens de wet is die vrouw versteend geworden. En ze dus Jezus vroeg zich af, waarom breng je die vrouw? Waar is de man? Dus dus als zij dat alleen is vreemd gegaan, dan gaan we dat goed afsluiten, zegt Jezus. Degene die nog nooit is vreemd gegaan. Deze cultuur is een polemiek binnen de wereldbevolking. Dus de woorden van Jezus worden verhinderd. De bedoeling is dat de grootheid van Jezus zichtbaar wordt in ons. Vandaar. Alléluia. Que Jésus Messia azala glorifié na bomo. Dat de grootheid van Jezus in ons zichtbaar wordt. Dat is de Heer van het woord. Amen, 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 amen. Quelqu'un est béni. Amen. Si quelqu'un est béni, acclame le Seigneur. Pas de commentaires, parce que le Seigneur nous a parlé. Dans ta relation, mon frère, ma soeur, avec Christ, l'essentiel que Christ soit glorifié. Het belangrijkste is dat de grootheid van Jezus in jou zichtbaar La wordt. gloire de Dieu Zijn glorie est en toi. is in u. Tu es devenu enfant de Dieu. Je bent een kind van God geworden. Mon frère, Mijn broeder, ma soeur, mijn zuster, tu as écouté. je hebt geluisterd. C'est la parole de Dieu. Het is het woord van God. Dieu a utilisé seulement God heeft alleen un instrument. het instrument gebruikt. Cette lettre Deze brief a traversé les temps. is door de hele tijd doorheen gegaan. Tu n'es pas la seule Je bent niet de enige à écouter cette parole. die deze woord luistert. Mon frère, Mijn broeder, ceux qui ont mis en pratique degenen die dat in praktijk hebben gebracht, die hebben dat toegepast. Het woord van God ont vu la gloire de Dieu. hebben de glorie van God La gloire de l'échange. de glorie van God veranderd. Ja, la gloire de Dieu transforme. De glorie van God verandert. Zorgt ervoor dat je nieuw wordt. On vient d'écouter Magdala. Maria van Magdalena hebben we net gezegd. Et ces noms, on voulait la lapider. Men wilde haar steken, Mais la gloire de Dieu, maar de glorie van God, quand elle est venue en lui, en elle plutôt, wanneer de glorie van God toegekomen is in haar, elle a changé.
is te veranderen. La gloire de Dieu va te changer. De glorie van God zal je veranderen. Papa, la gloire de Dieu va te changer. Vader, Ma de soeur, glorie van God zal je la veranderen. gloire En de Dieu zus, va te changer. de glorie van God zal je veranderen. Si la mort était devant toi, Als de dood voor u stond, la gloire de Dieu va prendre la mort, de glorie van God zal de dood weghalen. la jeter autre part. En dat Si quelqu'un t'en voulait, als iemand iets kwaad chercher ta mort, u wil de dood doen, était prêt vraiment à te tuer. als deze volledig klaar was om Mais te quand la gloire de Dieu va défendre, maar de glorie van God zal u verdedigen. toi tu iras avec la joie. Jij zult vleugelen met Et la personne là sera confondue. Deze persoon zal vol Comme l'homme de verwarring Dieu zijn. vient de dire, il y a eu des problèmes dans leur famille. Er waren problemen in de Que Dieu familie. vous bénisse. Mon frère, tu as écouté.